Welcome. Steenbok, het is de week of the 27 tot en met 3 juli. Mensen nou recognize wat is gebeurd. Communication van een Scorpion lever op heel veel details en informatie. Emotions. De emotions is zeer hoog in deze week. En ik zie dat jullie Steenbok gaat dadelijk communiceren en vertellen wat gebeurt. Ik zie communicatie wordt zeer duidelijk. Verdriet voor een Ramley of boodschappenvrouw. Mensen nou recognize dat een Ramley of boodschappenvrouw samen met de samen hebben iets gedaan dat was niet door de bogen. Heleboel geheim dat deze buitenlandersvrouw heeft. Er is een Ramley of buitenlandersvrouw voor sommige van jullie. Sommige van jullie, de boodschappenvrouw is een buitenlandersvrouw. Mensen krijgen inzicht over heleboel geheim over buitenlandse mensen en hoe een ramvrouw laat heel veel buitenland mensen in Nederland onder volste genotigheid, oké? Dus deze Ramley of boodschappenvrouw is een buitenlandsvrouw en ze kan in een gemeenteinstelling of een overheidinstelling werk waar ze hebben access naar data en informatie. Of ze kan access mensen informatie. Een boodschappenvrouw heeft data en informatie aan een maag gegeven. Zodra deze maag kunnen in Nederland komen. Mensen staan stevig op zijn schoenen over wat deze Ramley of boodschappenvrouw heeft gedaan. De geheim van deze Ramley of boodschappenvrouw is nou boven water gekomen. Aster is nou van de hoogte wat deze vrouw heeft gedaan. Het oude moment van deze vrouw. En soms soort van reisdocument of reiscontractual overeenkomst vergunning. Dat deze Ramley of boodschappenvrouw heeft gecreëerd voor meerdere mensen in Nederland te komen aan de volste benodigdheid is nou beëindigd. De geheim van een Leo is nou uit. Mensen krijgen inzicht en recognize. Een kind vertelt over zijn moeder. En zodra hebben mensen verstand van wat is gebeurd bij een kind en zijn moeder. Oké? Een waterman, man, hebben probeerd soms soort van contractual overeenkomst vergunning door de verbruikster van een Scorpion. Dus hier een Scorpion zit te vertellen over hoe een Leo is in Nederland terecht gekomen. En deze Scorpion is zeer emotional, omdat een Leo is nou een heleboel problemen. En een Leo zegt, ja, je moet vertellen, jij hebt de documentatie en informatie aan mij gegeven om in Nederland te komen. Nou ben ik in problemen, je moet het vertellen. Verdriet voor een kreef, omdat deze kreef en deze Leo family is nou een heleboel problemen. En deze kreef en Leo family is have een grote ruzie voor deze mensen. Omdat deze family heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En nou zoiets als de overheid is nou achtergekomen hoe Alia is teruggekomen in Nederland. Alia en een kreef. Hoe deze Lia en deze Kreef family is teruggekomen in Nederland was niet onder de juiste en de proper is door andere mensen documentatie en informatie. Heel veel mensen nou zitten bekijken een boodschapper family. This is the energy. There's heel veel van jullie Steenbok dat hebben mee te maken met een boodschapper. Een boodschapper en zijn kind, een boodschapper en zijn family. En nou mensen recognize dat jullie Steenbok is geen familielid van deze boodschapper. Deze boodschapper sprak de waarheid niet. Het is zoals deze boodschapper zit te zeggen dat jullie zijn familie. Je kent deze mensen niet. En ook als je kent die mens, het is geen familielid van jou. Dus jullie staan stevig in je schoenen en zeggen, luister nou. Deze boodschappervrouw ken de familie, maar het is geen familielid van mij. Dus een boodschappervrouw probeert om te zeggen, ja, maar de Steenbok is een familielid ja, de mensen zitten om te zeggen, ja, maar je hebt geen communicatie met deze persoon. Dus daar zijn zoveel problematische situaties. En mensen, en daar kan ook conflicten
op de workvloer, maar is niet zoiets als conflicts op de workvloer. Het is meer conflicts in the family. En het heeft mee te maken met de boodschappenvrouw. En als je recognize, de 8 van staven, de 7 van staven en de 8 van staven. En de 7 van staven heeft te doen met een leervrouw en haar kind. En mensen gaan nou recognize, verdriet voor een leervrouw, omdat mensen hebben gerecognized dat deze leervrouw sprak de waarheid niet. Dat er informatie is nou opgeleverd. Mars is in Leo. Het oude moment voor een Leo-vrouw en een Ram-vrouw. Mensen krijgen inzichten en recognize dat een Leo-vrouw sprak de waarheid niet. Een zeer groot oude moment voor een Leo-vrouw en zijn kinderen. Een boodschap family is nou onder groot onderzoek. Mensen recognize dat een boodschap family zit some sort of under een boodschap had een heleboel geheim. Mercury in boodschatten geeft op geheim. Dus de communicatie van de boodschatten krijgt heel veel mensen, heel veel inzicht. En recognize dat deze boodschappen is geen familie van een Steenbok. Omdat deze Steenbokvrouw staat stevig in haar schoenen. Teken de kind van de boodschappen en wat de kind van de boodschappen heeft gedaan. Deze vrouw staat stevig in zijn schoenen en laten zien dat de tweelingvrouw van in het buitenland was een fraud. En this is the energy van de 7 van Bokkelen. Mensen een Scorpion laten zien dat een waterman en een tweelingvrouw is een fraud. Dus mensen, zoiets is deze Steenbok recognize wat de waterman heeft gedaan. En hoe een waterman helpt een kreef en een Leo some sort of a reisdocumentatie te geven en te creëren. Zodra een kreef en een Leo kunnen profiteren van een Steenbok informatie en data. En daar zie je de tower moment voor een weeskal persoon, omdat een advocaat, een corrupt advocaat is nou kapot. En mensen nou krijgen inzicht en recognize dat hoe een Leo have some sort of a documentatie en informatie had gekregen. Het heeft mee te maken met een corrupt advocaat, this is a stier, of een maag. En mensen gaan nou recognize dat een maag advocaat in het buitenland is een fraud. Omdat deze persoon heeft gefraudeerd documentatie en informatie dat was voor een Steenbok. En geef het aan meerdere mensen om in Nederland terecht te komen. En mensen gaan recognize. Verdriet voor een Leo en een weeskal, een professional. Dit kan een advocaat, omdat some sort of a contractual overeenkomst dat deze weeskal after a year voor een tweeling is nou tot een eind gekomen. Mensen nou recognize dat deze weeskal person, deze weeskal komt op as some sort of a notary of advocate of zo. Dat deze person had gekopie some sort of a data en geef het aan de tweeling. Mensen recognize maar de data wat de tweeling hebben is een kopie van iemand anders data en informatie. En een contract nou wordt behind. Dus de as van zware is dat die nou recognize dat de tweeling, een waterman en een kreef en een Leo sprak de waarheid niet. En die hebben some sort of a reisdocumenten van ze heleboel gecanceld. Omdat die recognize dat iedereen heeft een kopie van een Steenbok documentatie en informatie. En een weeskal vrouw, dat haar moeder is een boodschatter, is degene dat heeft het gedaan. Verdriet voor een family. En deze family, ik ken een visfamily of ik ken een kreefamily. Verdriet voor deze mensen. Deze mensen nou recognize dat ze is kapot. Deze mensen hebben zoveel chaos gecreëerd voor een Steenbok en zijn family. En het eind is hier voor een kreef en zijn familie, omdat mensen recognize dat kreef en zijn familie had heleboel geheim en falsify informatie en data van een Steenbok om terug te komen in Nederland. De waterman, er is emotie, heleboel emotie, omdat mensen nou recognize dat de waterman en de tweelingvrouw
afgefalsified documentatie van een scorpion en verbruik het. En now, het is zo, het says, de Steenbok-vrouw stuurt documentatie en informatie naar een overheidsinstantie en vraagt even, kunnen jullie alstublieft even bekijken vanwege dat mijn kind is vermist en waarom is dat gebeurd? Is dat ik kom achter dat iemand gebruiken documentatie en informatie van mezelf, mijn kind en mijn dode ouders. Dus die vrouw stuurt die informatie omdat ze heeft vraag gekregen waarom was ze in de Verenigde Staten voor 3 jaar. En ze hebben het aan de overheid instelling gestuurd. En de mensen hebben recognized dat 2 mensen, een waterman en een tweelingvrouw, hebben de documentatie en informatie gekopieerd en gebruikt het om andere mensen in Nederland terug binnen te halen. Dus mensen hebben recognized dat want dat was een Leo en een Crave dat hebben hetzelfde documentatie en data. En dit is hoe fout alles ging, dames en heren. In plaats van ze komt, maar ik denk dat ze hebben al geweten dat die vrouw is de juiste. Dus die Steenbok vrouw is de juiste. En wanneer ze heeft gerecognized, omdat dat was een man die blijven de Steenbok vrouw even, en de vrouw zegt, alsjeblieft, ga je hou hier op. Omdat je bent niet eerlijk en oprecht. En hoe ze weet dat de man is niet eerlijk en oprecht. De vrouw zat in het buitenland in de Verenigde Staten om onderzoek te doen. En de man vraagt over al de data en informatie. Nou, de vrouw heeft alles opgegeven. En de vrouw zegt, luister nou, ik zit alles aan wat op te geven. Ik weet niet meer, wat ga je vragen? Dan gaat hij even vragen over alle, iets over auto. Dus ze zegt, ja, wat heeft dat mee te maken? Mijn auto was geparkeerd in een garage in Nederland. Dus wat ga je daar nou over gaan vragen? Toen de vrouw recognized dat die man over haar belastinginformatie access zonder toestemming, dan probeer haar onder druk te vertellen dat. En ze zegt, nee, zo gaat het niet. En dit wil ik niet. Dus mensen nou recognize, oh, iets klopt niet. De man kopieert de vrouw data en informatie, geeft het aan een Crave en een Leo, geeft ze belastinggeld. Deze mensen is niet, de vrouw woont in haar huis in Nederland. Zover is deze dingen is gegaan, dames en heren, en dit gebeurt. Oké? En je ziet, de man is van een cultuur waar die bekijken vrouw in de minderheid. En deze vrouw staat op en zegt, hey, ik kom van de western culture, waar mannen en vrouw is gelijk. Nou, ik weet niet wie je bent, maar zo ga je mij niet behandelen. En de vrouw staat stevig in haar schoenen. En die ging door en door. De vrouw zei, ik vertrouw je niet. Ik vertrouw je niet vanwege dat documentatie en informatie dat ik heb opgestuurd. Heb jij de data en informatie gekopieerd en het is nou in de verkeerde aan. Dus mijn privé-informatie dat ik heb opgestuurd naar een overheidsinstantie is door deze man gepakt en gekopieerd. En nou mensen komen achter hoe een Leo en een Crave kunnen iemand rijbewijs, documentatie, autogede import in Nederland onder een vrouw, dat die vrouw heeft geen idee over wat gebeurt. En nou eindelijk, die gaat nou recognize, die vrouw kent geen van deze mensen. De vrouw woont in haar huis, haar data en haar informatie is verspreid aan deze criminal buitenlandse mensen. En het is een situatie waar die vrouw zit om te zeggen, hey, iets klopt niet. Ik ken mezelf. Ik heb één naam. Mijn naam is een Engelse naam. Oké, en er is niet veel mensen in de wereld met mijn naam. De vrouw kent en weet wie ze is. En toen de vrouw zit om te zeggen, nee, iets klopt niet. En ze recognize van die man gaat even vragen over 2014. En ja, je hebt wat overgedragen. De vrouw zei, laatste nou, ik heb niks overgedragen. Ik heb alle jaar alles afgerond en alle jaar afgesloten. Toen de vrouw recognized dat die man was niet goed bezig. Dus de man had de vrouw data en informatie gekopieerd en helpt een Crave buitenland en een Leo buitenland in Nederland met een tweeling onder valse benodigdheid onder de vrouw data en informatie. Dames en heren, het gebeurt echt.
Toen de vrouw zegt, luister nou, nee. En toen de vrouw recognise dat die man zit iets fraud te doen. De man zit buitenlandse mensen, haar data en informatie, haar kind is vermist. En de vrouw zei, luister nou, ik heb hier geen tijd met jou, want ik merk 2014 was helemaal afgesloten. Oké, ik heb geen carry-over. Dus whatever je zit om te doen. En de dingen wat die man zit om de vrouw te vragen. De vrouw zei, ja, maar dit klopt niet. En ja, de vrouw zei, laatste nou, daar is 3 mensen dat hebben mijn data en informatie opgevraagd. En jullie werken in dezelfde corporate organisatie instelling. Moet je even gaan vragen om de persoon dat heeft mij gevraagd in december voor de data en informatie. Dus mensen nou recognize dat deze man was niet goed bezig. En die vrouw was zo pissed omdat de vrouw zit dingen uit te leggen en laten zien. Ten eerste, waar hij heeft die vrouw verkeerd geropt, is dat de vrouw woont in haar huis. Ze hebben een spaarhypotheek. En de vrouw heeft geen rente. De vrouw heeft niet meer dan 20.000 of minder. En de vrouw is een ZZP'er. Die man heeft de vrouw data en informatie gespreid onder de mensen. En dan oprecht vertelt de vrouw, ja, je krijgt je rent niet terug omdat het is verwerkt. De vrouw zegt, waar is het verwerkt? Ik heb minder, door de corona en dat allemaal, minder, vanaf 2017 heb ik, zit hier om te bekijken, ik heb niet minder dan 20.000 winst gemaakt als een ZZP'er. Dus waar is het voor rekening? Ik wil gewoon zien waar is het voor rekening. De vrouw recognise de man is niet goed bezig. En dan als ze gaat over haar auto. Ik zeg, luister nou. Ik weet niet wie de belasting weet dat mijn auto is van de zaak. Dus wat zit je nou over mijn auto om te vragen? 2018 was ik niet in Nederland. Wat zit je hier? En mensen gaan nou recognise dat die man zit die vrouw data en informatie te accessen aan andere mensen. Gekopie en gegeven. De vrouw kind is vermist in de Verenigde Staten. Die gebruikt de kindnaam in Nederland strikt te komen. En de mensen gaan nou recognise dat diegene dat is in Nederland gewonnen onder de vrouw kind. De kind is mis en niemand weet waar de kind is. En deze fraude, hij en een tweelingvrouw, die gaat nou recognise dat hij en een tweelingvrouw creëren contractual overeenkomstreisdocumenten voor een Crave en een Leo. Dames en heren, de laatste keer de overheid probeert ons allemaal om te beschermen. Maar het is de mensen dat je hebben niet verwacht dat zal je data en informatie access. Ik heb gezegd, dames en heren, als je gaat op vakantie, iedere keer dat je je creditcard of je debitcard, daar is waar je informatie is gelekt. Niet in Nederland, maar in het buitenland. Dames en heren, dingen dat gebeurt in Nederland, gebeurt hier 20 jaar geleden niet. En de invloed van negativity en leugens en deceptiveness, hetzelfde oneerlijkbare dingen dat ze doet in het buitenland door te betalen aan de tafel. Luister nou, een overheid instantie is niet om mensen daar te betalen aan de tafel om iets te krijgen. Het is over eerlijkheid en een heerlijke manier hoe de maatschappij en de mensen in de maatschappij is behandeld. Favoritisme kan niet gaan. Je kan niet tegen een vrouw 50 jaar en ouder gaan vertellen dat zij krijgt haar interest niet terug, want ze hebben spaarhypotheek. Ze krijgen, en de vrouw had niet 20.000 winst gemaakt of zo. De vrouw had minder, want ZZP'er moeten even kassen iedere keer. Die hebben ze kosten. Dus de winst dat ze hebben gemaakt. En dames en heren, het is een verschrikkelijk ding dat is gebeurd. Omdat nou, Alia-vrouw is in een heleboel problemen. Omdat mensen recognize dat Alia-vrouw en Ram had een heleboel geheim hoe ze verdient. En Esther nou is, so it says, ja, ik wil hier niet meer in deze dingen. Deze dingen is fout. En Esther zit echt afscheid te nemen van
een leiervrouw en een ramvrouw, omdat de stier recognized, wow, jullie zijn too ver gegaan. Het was een moment voor een tweeling, omdat de tweeling had nou recognize dat een advocaat of some sort of a fraud documentatie en contract had opgesteld voor een crave. Zodra hij en een crave is getrouwd geweest en recognize dat no, het is niet op de echte waarheid. Wat ze heeft gedaan is een crave gebruikt iemand anders een Nederlandse documentatie informatie en een advocaat heeft de documentatie en informatie opgezet. We weten niet als een buitenlander advocaat of wie, maar die trouwe moment voor de geheim van some sort of a notary contractual overeenkomst is zoiets als een tweeling is in de buitenland is getrouwd en dan nou komt hij achter dat het is niet geregistreerd in Nederlands. Oh. Dus, dames en heren, wat een week. Het was een moment voor een tweeling. Mensen nou komen achter wat de tweeling heeft gedaan. Met some sort of a fraud, documentatie en informatie. Mensen gaan nou recognize, de tweeling gaat recognize dat een kind, wat een crave heeft, is niet voor hem. Some sort of a DNA test laten wijzen op dat een kind dat een crave heeft, is niet voor een tweeling. And the pearls broke out. Omdat mensen recognize dat een kind is voor een maakpersoon. Ik heb het al gezegd. Oeh, ciao. Dus heel veel van jullie Steenbok tweeling gaat bij jou komen om ze uit te leggen bij jou. En weet je, deze tweeling is een heel lieve persoon, maar naïef. Oké, en deze kreef maakt misbruik van de tweeling. Dus nou, omdat, weet je, jullie Steenbok is zoiets als little witches. Jullie Steenbok kijkt de kind aan en denkt, kind is niet voor de tweeling. Dat kind is echt niet voor de tweeling. En nou alles komt uit en mensen nou recognize dat, wow, de Steenbok had wel gelijk. Iemand dat we DNA-test gedaan. Laatste dames en heren. Als je denkt dat je kan dual race, ras. Dus als je denkt dat je kan een jacket. We noemen het een jacket in Engels. Dat is wanneer een vrouw slaapt met iemand anders. Ze is zwanger geraakt en ze gaat terug naar de vrienden. En dan de kind komt afgaas uit, oké? Maar de DNA is wat tel. En iemand vertrouwt de kreef niet en gaat de kind even checken en recognize dat de kind Amar is de vader van de kind. Toedeledokie. Dus, dames en heren, mensen dat is in een relatie met een Leo. Mensen komen keihard op een Leo en zijn partner. Mensen recognize dat de Leo en de kreef zitten liggen en bedrukken. Ja, een kind dat iemand is die recognize dat de kind is niet voor een tweeling. En jullie Steenbok vrouw staan stevig in je schoenen over some sort of a contractual overeenkomst wat een kreef gebruikt om je naam, data en informatie te gebruiken. En mensen nou recognize dat een waterman, een corrupt civil servant, was degene dat heeft de kreef en de Leo data en informatie aan een kreef en de Leo gegeven. En mensen nou krijgen inzicht en recognize de onedelijk spelletje dat is gecreëerd. En hoe een waterman zit contractual overeenkomsten buitenlandse mensen te creëren door valsheid en kopie van onder buitenlandse mensen data en informatie. Dus mensen nou krijgen inzicht en recognize dat een scorpion couple is een fraud. Okay, a scorpion couple, whoever deze scorpion couple is and whatever gebeurt, a scorpion couple is a fraud. A waterman and a tweeling is a fraud. Mensen recognize the fraud gespeeld van een waterman en een tweeling and some sort of a contractual, some sort of a fraud contractual overeenkomst dat was opgesteld in de naam van jullie Steenbok en
mensen gaat nou recognize de leugens en deceptiveness van een waterman en een tweelingvrouw. En wat deze mensen have some sort of a fraud contract en door je naam te verbruiken om mensen in te op te lichten. Verdriet voor een kreeg, van buitenland de kreeg van zijn familie, heel veel conflicts, family. En Leo nou mensen recognize wat Leo heeft gedaan en hoe Leo creëert chaos voor jullie Steenbok kinderen. En mensen nou recognize dat een Scorpion couple en zijn advocaat of een Scorpion couple en some sort of legal mensen. Een Scorpion couple is nou in een heleboel legal problematic situatie. Dus voor de rest van jullie Steenbok situatie met de tweeling komt tot een einde. Verdriet voor een leervrouw en een ramvrouw. Een leervrouw en een ramvrouw en zijn familie is in een heleboel problemen. Ik kreeg vanuit het buitenland mensen pak ik kreeg en een leer vanuit het buitenland en recognize dat deze mensen had copy data en informatie van jullie Steenbok. Hoe ze hebben het gekregen. En de born is van een corrupt civil servant dat access data en informatie en geeft het aan je rijbewijs en je informatie aan een kreeg en een leer. Namaste, tot volgende keer.